Het gaat om een beest van de maatschap Jongsma uit Nijenwanne. Met 2 orenbuffels is er onder het skriktrietrok glipt. Om te besten zwart binnen is het dreig om ze in het juiste te sjen. Het is een gelok dat de vrouw 60 rieden en net hudder zoals de meeste automobilisten doggen. Terug het ongeluk is de auto zwiers kan rekken. De autobestuurder hier neert en ik maar de buffel valt het ta. De eerste sletten hij zag dat er dergelijk is zo, dat we bang waren dat er net meer wijze zo. Maar een kwartier later kwamen we toch uit Noordsteklaan aanrennen. De buffel die had van een stieve poort en had een paar plakken op een reg en op de achterhand. Maar voor de rest maakt het goed. Ja. Valt ta? Het valt gelukkig ta. En de vrouw heeft gelukkig alles goed. Alleen nog heel bot schrokken. Dus ik ben blij dat het zo nog is. Jongsma houdt de buffels voor de molken dat buffelmozzarella van maken wordt. Hij wil het vee graag in het laan hebben, maar de buffels binnen net zo eenvoudig in de stringen te houden als gewone kei. Ze worden wat toeker of ze vinden het uit hoe het werkt. En dan, hoe ouder ze worden, hoe meer moeite je dwaan moet om ze binnen in het veld te houden. De volwassen buffels stenen daarom al net meer boeten. En om vat te komen dat de pinken op een nij uitnaaien, is er extra skriktrie geplaatst. Jongsma maakt het hem net echt zwaar dat er de volgende keer een slimmer ongeluk gebeurt. We hebben de hele zomer boeten gehad en dat doen we al een paar hier. Nou, de eerste keer dat er wat gebeurd is. Dus, Hopelijk ik de laatste. hoop ik.